De meeste kunstenaars die toen de Nederlands Diek een atelier hielden, binnen intussen verhuizen of binnen ermee dwaanden. Liek als kostuumontwerper Wolly Prins. Ze is net blij met de timing. Ja, dat vind ik ook belachelijk, want het is midden in culturele haardstad. We houden hier, tenminste ik wil, al hier opdrachten voor verschillende projecten van culturele haardstad. En ik sta nu al een maand stil, omdat ik impact wie. Dus nee, dat is echt, nou ja, daar heb ik al geen woorden voor, hoe stom ik dat vind. Oh, in culturele haardstad hier, ja, een beetje vreemd, net. Een beetje cultuur om zeep helpen en dan aan de andere kant een mooi grap met helemaal mij schriezen en worden dingetjes. Dit is net een voorbeeld van het in stand houden van een creatief brierplakken, hoor. Nee, het is een beetje schandalig. Dat is het dan. Minne Hoekstra, bewoner van het eerste uren, liet het er uit protest op aankomen. Hij bloot omdat er een dwongen ontdromming komt. Nou, dan komen hier straks al die camps hingen, webcams. En dan binnen diverse Europese omroepen wel interesseerd aan de beelden. Dus dat wordt geweldig. Want dat denk je dat die kunstwerken misschien vernield worden, toch? Ja. Een dwongen verhuizing. Ja, zeker. Ja. Maar dat wordt alweer gefilmd. En dan krijgen ze wel een koekje bij hun eigen deel van een culturele haardsteedje hier. Dat binnen Europese beelden.